Ruim 8 jaar hebben de ouders van Jos, Marleen, Berrit, Ramona, Marnix en Thijs zich ingezet voor hun droom. En nu is het eindelijk zover. Wageningen heeft een droomhuis aan de dijk. Hier wonen 6 jongeren met een meervoudige verstandelijke beperking in een prachtig verbouwde zorgwoning. Irma Akkerboom en Marianne Lafebvre wonen met hun zoon Joey als zorggezin naast het droomhuis. Aan de dijk staan ook nog 3 appartementen. De bewoners hiervan, Kok, Rob en Ine, krijgen dagelijks enige begeleiding om zelfstandig te kunnen wonen. Deze film geeft een beeld van dit droomhuis aan de dijk. Ah, nee! Lijkt wel een konijn. Nee, maar niks. Voor het geluid, hè? Thee. De ouders hebben zich georganiseerd in de vereniging Het Droomhuis. Daarnaast is er een stichting voor de fondsenwerving. In 1999 geloof ik dat we voor het eerste keer, zoals we hier nu zitten, bij elkaar kwamen. En vanaf die tijd is eigenlijk het project gaan lopen. En we wisten in 1999 alleen niet dat het zo lang in tijd gezien nog zou duren. Maar... Het heeft zijn tijd moeten hebben en het is natuurlijk prachtig wat er nu uiteindelijk als resultaat te melden is. Dat weet je, je weet eigenlijk niet zo goed waar je aan begint. Maar het is wel zo dat we allemaal dezelfde ideeën hadden over hoe moeten we nou later onze kinderen laten wonen. Dus daar lig je wel een beetje van wakker. Ja, we zijn op een bepaald moment met z'n allen een heel weekend weg geweest met de kinderen. Voor de eerste keer ook het zorgpaar erbij. Wat best wel... moeilijk was, ook voor hen en ook voor ons. Want je gaat elkaar toch een beetje aftasten van hoe werkt het. Klikte heel goed, kinderen hadden het prima naar de zin. Iedereen heeft zich, gaf een heel goed gevoel. Een van de mooiste dingen van dit project vond ik dat we op een gegeven moment heel duidelijk hadden van... wij krijgen dit niet in ons eentje voor elkaar. Wij hebben hier steun van andere mensen voor nodig. En vanaf 2002 zijn we ook gezegd, we gaan een nieuwsbrief uitgeven. Allerlei mensen vroegen ons ook van hoe het ging met het project. En vanaf dat moment hebben ontzettend veel mensen ons gesteund. Een van onze allereerste
activiteiten of acties waren. Dat was een vlinderboomschool in Ede die een sponsorloop hadden georganiseerd. En die bracht al gelijk ruim 3000 euro in het laartje. En wij moesten uiteindelijk toch eindigen bij een bedrag van rond de 200.000 euro. Dus dat is niet niks. En met die gelden hebben we dus alle algemene dingen die we voor het huis nodig hebben nodig gehad, geld binnengehaald om dat allemaal te kunnen gaan inrichten. En ook een klein bedrag moeten meebetalen bij de bouw van het huis. Maar de vlinderboomschool, dat was hartverwarmend. En na de een volgde de ander. En ik vind dat ook iets wat mijn leven heeft verrijkt. Na vele jaren van voorbereiding, met veel steun, maar ook tegenslag, kon in oktober 2006 de eerste steen worden gelegd. Wij willen voor deze kinderen, niet alleen voor onze eigen, maar voor deze groep kinderen, het beste van het beste. Juist omdat ze al zoveel tegen hebben. En nu gaat het dan eindelijk gebeuren. Jos en Ine leggen dadelijk de eerste steen. Er is geen weg meer terug. We hebben een fantastisch zorggezin dat hier voor onze kinderen gaat zorgen. En daaromheen bouwen we met Cerelo een fantastisch zorgnetwerk waarin ook ouders, vrienden en familie een belangrijke rol zullen blijven spelen. Onze droom wordt werkelijkheid, hopelijk in september 2006. Voor mij een huis waarin ik wonen kan. Ik geef je voor dit mooie plan wat bouwtips mee voor het droomhuis voor mij. Maak mijn huis van hout, maak mijn huis van steen. In september 2007 was de bouw klaar, werden de huurcontracten getekend en de sleutels aan de bewoners uitgereikt. Hartstikke goed. Ruim een jaar geleden brandde het droomhuis bijna volledig uit. Na de brand is er hard gewerkt om het huis weer af te krijgen. En op 1 oktober kunnen de bewoners erin. Charlotte van Tol, u bent een van de ouders van de kinderen die hier gaat wonen. Hoe gaat de verbouwing? Dat gaat fantastisch. Het is nu wat stoffig. Daarom zie ik er ook zo stoffig uit. Want ze zijn alles aan het opruimen. Maar ze zijn praktisch klaar. Hoewel er nog wel wat bouwvakkers bezig zijn om de laatste probleempjes op te lossen. En u werkt zelf ook hard mee met de verbouwing? Nee, niet met de verbouwing, maar wel om het huis weer helemaal spik en span te maken. Zodat de kinderen kunnen gaan wonen 1 oktober. En tot zover weer een week Wageningen voor deze week. In september werd er hard geklust door de ouders, de kinderen en het personeel om het huis helemaal in te richten. Jos, doen ze het goed? Ja. Doen ze het goed? Denkt Pieter wel aan zijn rug? Ja. Gaat het zand? Ja. Het gevaar is natuurlijk dat je mensen gaat vergeten als je op gaat noemen wat je allemaal hebt gekregen. En
ja, we hebben zo ongelooflijk veel dingen gekregen van mensen die hier de kokschool hier in Wageningen, die wat georganiseerd heeft. Dat is alweer een paar jaar geleden. En, ja, wat het dichtste, wat het jongste geleden is, dat heb je nog het beste in herinnering natuurlijk. Maar het gaat van vloerbedekking tot gordijnen in het droomhuis, televisies die hierheen gekomen zijn, inrichtingszaken. Er zijn zo ongelooflijk veel mensen geweest die ons gesteund hebben en kerstmarkten georganiseerd en nou, het grenst aan het ongelooflijke. Er werd net gesproken over de kerstmarkten. Wat ik daar zo leuk vond waren die meisjes die van vouwblaadjes bakjes hadden gemaakt en zelf koekjes gingen bakken om die voor 50 eurocent of voor 25 eurocent te verkopen. Dat vond ik echt, dat vind ik zo leuk, dat kinderen daarin meeleven. Nee, op 15 december hebben we dan het officiële grote openingsfeest. En ik vind het ook heel leuk dat dat toch vooral ook een kinderfeest wordt. Het waren ook heel vaak kinderen die het voortouw hebben genomen. Hè? Het was Wiebe Doren die op zijn school zei, laten we een sponsorloop doen, want mijn ouders hebben misschien iets met dat huis. Het waren de kinderen van de Montessori-school die op een gegeven moment zeiden, die serre, hè, daar gaan wij voor. En het waren bij kerstmarkten ook kinderen, leerlingen van school, die zeiden, mogen we flyeren, mogen we helpen? Dus ik vind het hartstikke mooi dat in dit project eigenlijk kinderen ook vaak volwassenen ook een beetje over de streep gehaald hebben. Wat gaat Ramona zingen? Sinterklaas Kapoentje? Ja, Sinterklaas Kapoentje? Sinterklaas Kapoentje, gooi wat in de schoenen, gooi wat in de klaarsen, laat ons een klaarsen. We hebben een kleinschalige gezinsachtige omgeving. Er is scheiden, wonen zorgt. Ieder kind kan hier komen wonen. Daar hoef je geen rijke ouders voor te hebben. Ze krijgen zelfs huurtoeslag. We hebben zorg op maat voor ieder kind. We hebben bij het CIZ, bij de indicatiecommissie en bij allerlei instanties hebben we net zo lang met ze gepraat tot voor hun ook duidelijk was hoe dat hier allemaal moest. Dat heeft jaren geduurd. Ja, wat heel erg belangrijk is, is een veilige omgeving voor de kinderen, maar ook een uitdagende omgeving voor de kinderen, waar ze geactiveerd worden, dat is één. Een ander belangrijke eigenschap die we zochten was continuïteit in de zorg. En dat betekent dat onze kinderen ook een huis hebben waar ze gedurende langere tijd dezelfde gezichten hebben, die ook de tijd hebben om ze te leren kennen. Nou, dat is een heel belangrijk aspect van dit project. En wat ook nog bijzonder is aan dit project, is dat het zorggezin er wel bij woont, maar dat zij niet voortdurend al onze kinderen in hun gezin opnemen, maar 2 FTE zorg leveren en daarna ook vrij zijn. Wij wonen als zorggezin naast het huis van de kinderen, naast het droomhuis. We sturen een team aan die met ons de zorg voor de kinderen levert. En wij schrijven de plannen in samenwerking met de ouders. Nou, in principe hebben wij alle twee een baan voor 36 uur en werken we volgens rooster. Dus we zijn heel veel aanwezig. We hebben ook de grootste contracten. De andere medewerkers hebben veel parttime contracten. Wij zijn er dus wel veel, maar niet altijd. Het is heel spannend om met een heel nieuw team van mensen om samen te werken. Het is heel spannend om alle dingen van de kinderen over te dragen aan mensen die... Sommigen zijn helemaal totaal nieuw in het vak. Ah, mama. Iemand helpen me alleen. Zo. Jij. Oké. Nou, ik vond het heel bijzonder.